2, 3. Wij zijn van de Friese Vereniging voor Jongeren Benlef de Grens. Dat is een Friese studentenvereniging. Wij hebben uw zoontje in de lustrum nu, dus wij bestaan 84 jaar al. We hebben de hele week lang feest gehad, verschillende sprekers gehad. En Joert willen dus met de leden naar de haardstad van Friesland daar, om echt ludieke acties deel te zetten. En ja, dat er jou het is de Friese vereniging in Grens beter kennen, leer ik. Dus dat is ons haardoel. Het is een weekend feest, want dan sjost ik wat bleekjes. Ja, ik zie inderdaad wat bleekjes. Ik heb, elke jongen heb ik ontlet zitten, meestal noeders 4, 6 en dan de midjes alweer naar de soorsta. Dus ja, het is vrij zwaar werk, maar wel hartstikke leuk om te doen. We gaan nou een medisch programma, dat is het Scavenger Hunt. Dat betekent je krijgt een hele lijst met opdrachten. Je mag jezelf uitzoeken, je hokkeropdrachten die je hem dwaan willen. Elke opdracht die verzint wordt een aantal punten en je mag gewoon zelf lang leven de lol en lekker het centrum in. Zongen de refrein van de Leeuwarden Blues, mooi voorbijgangers. Het nooit wat weest en het zal nooit wat worden. Als de Leeuwarden geboren is, kerst het wel schudden. Neem de roltrap bij de V&D verkeerd om, voor 3 punten. 1 bonuspunt voor het meeste Leeuwarden. Ja. Van 4 punten raast moord en brand uit een dakruit. Wat is 1 van de scènes van de Titanic nou? Van 4 punten. Het is de inspiratie? Ja. Ik heb een beter toneelspeling. Lekker limonade. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know. We're the king of the world! Woo! Look, Rose, it's dolphins. Far across the distance. Hoe is het met de studiepunten? Studiepunten, cool, wat beter. Dus dat jij er wat bij. Maar ja, studeren is ik feest mooi zien. En vooral met een toffe vereniging zoals dit, moet dat gewoon kennen.